Kijk naar een extra onderbreking van TV11. Een grote bruintheid, een zondagochtendvreug. Een van de bekendste restaurants in onze regio in de Aschelag. Ridder van Azenrode. Ook 6:15 's ochtends bruint uit. Toen de eerste bruintwagens arriveerden, sloegen de vlammen al uit de dak. Het hele restaurant heeft zich al met rook gevuld. De brandweer heeft metingen verricht naar Azenrode om te kijken of er gevaarlijke stoffen zijn vrijgekomen.